Het YouTube-kanaal Nooit Meer TV gaat naar het huis van Job om daar ruzie te maken. Het kanaal Te Veel Gevraagd maakt een haatvideo over Job waarin hij een klootzak wordt genoemd. Jongeren reageren steeds agressiever als de scheidsrechter een beslissing neemt waar ze het niet mee eens zijn. Een meisje krijgt glas in haar gezicht geduwd na een woordenwisseling. Jongeren krijgen op internet steeds vaker te maken met seksueel misbruik, bijvoorbeeld chantage met naaktfoto's. Hebben we echt te maken met generatie imbeciel? Een slachtoffer doet iets kleins en een dader gebruikt dat als rechtvaardiging om iets te doen wat 10 keer erger is. Dat gedrag heb ik vaker besproken als pesten, waarbij de pestkop roept dat zijn gedrag wordt uitgelokt. Het is belangrijk om te weten waar dat vandaan komt. Een verklaring is een gebrek aan geweten. Normale mensen hebben naast gevoel en verstand ook een geweten. Daarmee kunnen ze goed en fout van elkaar onderscheiden. Het geweten koppelt een gevoel aan het verstand. Des te fouter een bepaalde handeling of gedrag is, des te heftiger wordt het gevoel. Daarmee kunnen ze dus ook onderscheid maken tussen twee foute dingen. Ze kunnen bepalen dat de ene fout veel ernstiger is dan de andere fout. Het geweten wordt ontwikkeld door de opvoeding, normen en waarden. Maar niet bij iedereen verloopt die ontwikkeling even goed. Als het geweten zich niet ontwikkelt, kunnen ze dat onderscheid niet maken. Fouten zijn voor hen gelijkwaardig. Een mening kan fout zijn, schelden kan fout zijn, geweld kan fout zijn, maar het is voor hen allemaal gelijk. Zij redeneren dat als je één fout maakt, bijvoorbeeld het geven van een verkeerde mening, zij er een andere fout tegenover mogen stellen, bijvoorbeeld geweld. Het besef dat een mening helemaal niet fout is en al helemaal niet fouter dan geweld, dat hebben ze niet. Hun geweten is immers niet ontwikkeld. Zij hebben geen geweten dat weerstand kan bieden als zij iets doen wat 100 keer erger is. Terwijl gezonde mensen nooit geweld en smaad tegenover een mening zouden zetten. Dat verschil is heel belangrijk. Met een gezond geweten zijn de voorbeelden die ik gaf makkelijk op te lossen. Natuurlijk is het niet prettig als je een flikker genoemd wordt, maar iemands persoonlijke levensfeer schenden door langs een huis te gaan is 100 maal erger en onacceptabel. Je mag vinden dat iemands gedrag high class is, maar dat geeft je nog niet het recht om een haatvideo te maken of iemand helemaal verrot te schelden. Het is natuurlijk ook niet de bedoeling dat als de scheidsrechter een verkeerde beslissing neemt, je meteen uit je slof schiet. Je hebt de man maar te respecteren. Ook mag een woordenwisseling nooit leiden tot geweld. Zeker niet tot extreem geweld waar iemand de rest van zijn leven last van heeft. Als iemand een keer de fout maakt om naakt voor de webcam te gaan zitten, dan geeft jou dat niet het recht om hem daarmee af te persen. Het klinkt allemaal zo logisch als een open deur, maar toch zijn er een heleboel mensen die het niet begrijpen. Hoe komt het dat bepaalde mensen geen geweten ontwikkelen? Bekend is dat het geweten zich ontwikkelt vanaf het 3e levensjaar. Voor 2 groepen mensen geldt dat niet. De eerste groep zijn de mentaal geretardeerden, de idioten, de imbecielen. De tweede groep bestaat uit mensen met een antisociale persoonlijkheidsstoornis. Het is belangrijk om daar de kenmerken van te kunnen herkennen. Mensen met een antisociale persoonlijkheidsstoornis schenden heel makkelijk de rechten van anderen. Ze liegen en maken mensen zwart voor het eigen plezier. Ze zijn agressief en onverschillig over de schade die ze aanrichten. Ze hebben lak aan normen en regels. Ze hebben geen berouw en zijn ongevoelig voor de consequenties. En als ze ermee geconfronteerd worden, dan rationaliseren ze alles. Waarom is dit zo'n probleem? Een gewetenloos persoon kent geen grenzen en respecteert geen grenzen. Hij loopt alleen maar zijn eigen gedrag goed te praten. Hij geeft altijd anderen de schuld. Hij overtuigt zichzelf ervan het juiste te doen. Hij leert daarom ook niet van ervaringen en straf. Het gevolg is dat het van kwaad tot erger gaat. Het begint met pesten op school. Voor je het weet lopen ze iedereen uit te schelden op het internet. Daarna gaan ze mensen chanteren. Ze gaan je zwart maken. Ze gaan je persoonsgegevens publiceren. Uiteindelijk is dat niet meer voldoende. Ze gaan naar je huis toe en willen geweld gaan gebruiken. Het wordt steeds erger en het houdt maar niet op. Er heerst nog altijd een taboe op het bespreekbaar maken van dit onderwerp. Mensen herkennen zich in dat gedrag en roepen al heel snel: je noemt ons een imbeciel. Nee, ik zeg dat je je als een imbeciel gedraagt. Val de boodschap er niet aan. Je krijgt altijd de kans om te bewijzen dat je wel voor reden vatbaar bent en kan leren van je fouten. Je hoeft dit niet allemaal te begrijpen, maar je moet wel 2 dingen goed onthouden. Bij iemand langsgaan of geweld gebruiken is altijd onacceptabel. En als iemand tegen jou zegt dat je gedrag als pesten of als haat wordt ervaren, stop er dan mee. Want als je weet dat je iemand schade toebrengt en er gewoon mee doorgaat, dan ben je gewoon een gewetenloze, antisociale sadist.